Een satelliet heeft niet het eeuwige leven, zo'n 13 jaar en misschien langer. Toch blijven wij als station wel in de lucht, ook al is onze satelliet aan het eind van zijn leven. Er wordt namelijk op tijd gezorgd voor een nieuwe satelliet. Dat is iets wat bijvoorbeeld vanavond gebeurt. Maar hoe komt dat eigenlijk, dat een satelliet maar 13 kan worden en niet bijvoorbeeld 100? Vroeger was het zo dat een levensduur van de kunstenaar was 5 jaar. Daarna is hij 7 jaar geworden, toen 10 jaar en toen 13 jaar. Deze Astra 1D die heeft een levensduur van 13 jaar. Er zijn 2 verklaringen voor. De eerste verklaring is dat microelektronica steeds betrouwbaarder is geworden. Op dit ogenblik bijvoorbeeld gaat bij bijna niemand thuis een tv-toestel nog kapot. Je maakt niet meer mee dat je dat naar een reparateur moet brengen. En dat heeft te maken met die betrouwbaarheid van microelektronica. En hetzelfde heb je natuurlijk in zo'n kunstmaan. Die microelektronica die kan nu veel beter worden gegarandeerd voor een langere tijd. Een tweede argument is echter de brandstof die de kunstmaan aan boord heeft. Hij had vroeger brandstof bij zich om 5 jaar lang af en toe die positie een beetje te corrigeren. En meer brandstof konden ze ook niet meenemen. En langzaam maar zeker hebben ze bijvoorbeeld hier vaste brandstofraketten aan de zijkant van die Ariane-raket gedaan. En daardoor kunnen ze meer gewicht stoppen in die kunstmaan. En daardoor kunnen ze nu een paar 100 kilo extra mee omhoog nemen. En met die extra brandstof hebben ze meteen een aantal jaren extra om die satellieten op zijn plaats te houden. Overigens blijkt in praktijk dat bijna altijd die levensduur van die kunstmaan wordt overschreden. Dat is alleen maar een verzekeringstechnische kwestie, want de Astra 1A bijvoorbeeld, die zou op het ogenblik al afgedankt moeten zijn, maar hij werkt nog volop. Ja, en dat betekent gewoon, het ding is dan ook niet meer echt verzekerd. Hij draait onverzekerd in de ruimte, maar je kunt hem volop gebruiken voor tv-uitzendingen. Ik denk dat het onmogelijk is dat RTL4 uit de lucht zal gaan omdat er geen satellietkanaal beschikbaar is. We hebben natuurlijk om te beginnen een heel groot aantal kanalen bij de Astra 1A, 1B, 1C. Nu die 1D waar we nu dan die lancering van bekijken. Dat is een satelliet die heeft 24 kanalen. Ze gebruiken daarvan overigens maar 18 kanalen omdat ze er altijd 6 reserve willen hebben. Dat doen ze op iedere kunstmaan. Dus als een kanaal uitvalt per ongeluk door een elektronisch mankement, dan schakelen ze over op een van de 6 reserve kanalen. En die 18 kanalen die kun je ook nog opvoeren. Als je bijvoorbeeld digitaal gaat uitzenden, kun je ongeveer 16 banden in één zo'n kanaal stoppen. Dus dan zou die Astra 1D zou 66 kanalen al hebben. En dat is natuurlijk toch verschrikkelijk veel. Dus ik denk dat het uitgesloten is dat RTL4 ooit zonder kanaal komt. En in het alleruiterste geval zouden ze ook nog kunnen overschakelen op een Europese kunstmaan. Maar dan moet wel iedereen zijn schotel een beetje gaan verdraaien.